Ik wist dat dit uw lievelingsliedje was. Lief hè. Lief hè. Tuurlijk is het Opus lievelingsliedje. Hallo. We zien alles uit. Weer ganz genau an. Alles genau. Oké, 8000. 8000. Zo schön. Staat hier op? Ik vind ze schön. Ja. Ik vind ze tof. Ik vind de Anton aus Tirol. Dat is ja, met iemand niet zo. Pas op Patrick, die hond lust je. Dat lust je hel. Engels. Oké, ladies and gentlemen, mijn dames en heren, ik ben... Oké, put your hands up in the air, hands up in the air, hand ho, everybody sing now! I wanna know. Be my girl. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I wanna know if you be my girl. Milan de applaus. Dankjewel, jongens. Goed gedaan. Toppie. En geen gêne. Goed gedaan.